Goedemorgen. Goedemorgen. Is dit Anita? Ja, klopt. Volgens mij, als ik Limburgs proot, dan proot je geen Limburgs terug. Nee, dan sta ik verschut. Nou, voor schut of voor schutterij? Allebei. Wat, kent u het programma toevallig? Ja. Onderweg? Ja, Had u misschien al gedacht van die staan hier ooit nog eens een keer voor de deur? dat heb ik wel altijd gezegd dat dat wel een keer leuk zou zijn, ja. Nou ja, de overbuurvrouw, die mag ik je zeggen? Alsjeblieft. De overbuurvrouw die jou net gebeld heeft, die zat 5 jaar geleden in het programma. Dus die wist van de hoed en de rand en die zag ons hier rondstruinen. En die dacht van, of die zei van, zal ik Anita even bellen? En nu blijkt de deurbel kapot te zijn. Ja, klopt. Ja. Geen wonder, geen wonder. Hoe lang wonen jullie hier al? 2004 hebben we het hier gekocht, dus bijna 17 jaar. En in 2004 was dit pand precies 100 jaar. Ja. Als ik goed heb gekeken. Klopt. Ja. En was het echt een café? Ja. Het is tot ongeveer 2000 café geweest. Dus, en het is tot een paar jaar daarvoor is het shutterlokaal geweest. En daarna hebben de andere mensen ingezeten. En toen hebben wij het overgenomen. Maar toen was het dan geen café meer. Dus. Kun je er nog iets van zien dat het een café geweest is? Ja, dat kun je absoluut zien. En dat zou ik je heel graag een keer laten zien. Maar ja, het is maar coronatijd, hè? Maar niet op dit moment. Maar als Rudy nou zou die door het raam iets kunnen? Nee, we zijn in panden aan het verbouwen. Dus het staat helemaal op zijn kop. Ja. Want als ik me niet vergis, zit de schutterij in Obbig tegenwoordig aan de Maas. Ja, klopt. Ja. Op een hele mooie plek. Ja, een prachtige locatie. Ja. En was het pand in deze staat toen jullie... Nee? Het was redelijk onderkomen. We hebben... de buitenkant is wel een van de laatste dingen waar we echt fundamenteel iets aan gedaan hebben. We zijn begonnen met alle vloeren eruit slopen. De vloeren er lag een moerbalk in en die lag eigenlijk al niet eens meer op de muren. Die lag nog op het stukwerk, dus het had gewoon ingestort. Dus we hebben alles... Had je in de kelder gelegen? Ja, ik denk het wel. Ja, we hebben de hele tussenvloer eruit gehaald. En we hebben het achterhuis helemaal uitgebroken. Echt dat je vanaf de zandbodem tot aan de nok keek. En alleen hier ligt dan nog de originele cafévloer in. Daarom staat daar 2014 boven nu. Ja. Dus er zat wel iets al aan vast, maar jullie hebben daar iets nieuws neer... Ja, nee, dit was helemaal de buitenkant. Alleen de achterkant is opnieuw opgetrokken. Want die was heel slecht. Het was een oude garage. De rest was eigenlijk al bewoond. Maar dit gedeelte was heel slecht. De vloeren waren daar heel slecht van. En die hebben we helemaal opnieuw gelegd. En het achterhuis zaten heel veel kleine hokjes en de bovenverdieping was onbruikbaar. Dat was een oude duivenzolder. Dus dat hebben we helemaal uitgebroken en opnieuw gemaakt. En het achterhuis zat wel verbonden, maar er was eigenlijk niks van te maken. Dus dat hebben we helemaal opnieuw opgetrokken. En wie is we, Anita? Jos en ik. Jos is mijn man. Jos is jouw man? Ja. En jij bent niet van hier? Nee, oorspronkelijk. Jos ook niet. Jos, waar stonden jullie respectievelijk jullie wiegjes? Jos is van Kaatsheuvel, dat is een Brabander. En ik kom uit Vinkeveen. Jo! Ja. En toch hier geland. Van Vinkeveen weet ik alleen dat Johan Cruijff daar ooit woonde. Ja, André Hazes. André Hazes? Ja. Maar dat had natuurlijk ook met de Vinkeveense plassen te maken, hè? Ja. Ja, Tone Hermans heeft over de Vinkeveense plassen gezongen, dus eigenlijk ben ik hier wel op mijn plek, hè? En hoe kom je dan... En Jos heeft een baan gekregen in 2000 in Sittard. En toen zijn we hier komen wonen. Toen hebben we een paar jaar in Sittard gewoond. En toen was ik zwanger van ons tweede kind. En toen keken we elkaar aan en dachten we, hier willen we niet blijven. We willen de stad uit. Ik kom van een tuindersbedrijf, Jos komt van een boerenbedrijf. En we waren niet op ons plek in een stadswoning. Dus we hebben in het dorp gezocht en ja, toen kwamen we
dit tegen. Dus En als ik dan net van jou hoor in wat voor staat het pand was, daar moest je dan even doorheen kijken, denk ik. ja, Om de mogelijkheden te zien. ja. We zijn wezen kijken en ik was toen hoogzwanger van onze dochter. En toen reden we naar huis en toen zei Jos, nou, er moet wel wat aan gebeuren. Nou ja, hij zei, dat gaan we dan maar niet doen, hè. En ik had echt zoiets van, wat? En, Jij zag jezelf al ik zag mezelf huisje, hier boompje, helemaal beestje spelen ja, hier. Ja, en toen en toen zei hij, hij zei, ik wilde even zeker weten dat je het ook leuk vond. Dus, maar we zijn hier ook al 17 jaar bezig. We doen alles zelf. We hebben wel een paar dingen laten doen, maar het is niet op te brengen om zo'n pand als dit helemaal te laten renoveren door een firma. Dan Dus, is het einde zoek. ja. Maar het stukje bij beetje komt het ook af. Hey, en ja, ik dacht dat, even dat het een Elvis lookalike was. Ja. Met vetkuif en bakkenbaarden. Hebben jullie die zelf aangebracht? Of waren Nee. De bouwer van het huis, dat was Sef Frenke. Sef Frenke, dat is ook een oprichternair. En die was modeleur van beroep, de stucador. En die heeft dit pand gebouwd. En toen heeft hij op deze gevel is zijn dochter. En dat is zijn vrouw. Die heette volgens mij ook Betje. Wacht Weet ik even hoor. zeker. Dat is de dochter? De dochter van Sef Frenke. Dat is Sef zelf? Nee, dat is zijn vrouw. Oh, En dat is zijn hond. En op de voorgevel, op de kopse kant, dan moeten we even omlopen. Daar zie je hem zelf met zijn zonen. dan moeten we even Ja. over het muurtje in aanbouw. En dat zijn Huub en Sjaak, dat zijn de zonen. En daarboven, dat is Sef zelf. De man Sef? met de snor. Ja, een serieuze snor. Ja. En het mooie was, toen we het pand kochten, toen hing Sef niet meer op. En de vorige bewoonster, dat heeft ze ons verteld, die was de ramen aan het lappen hiervoor. En toen hoorden ze ineens iets langs haar afvallen. En dat was de kop van Sef. Maar Dus voor hetzelfde geld had ze de kop van Sef op de kop gekregen. ja, dan had het lullig geweest. En die zonen van Sef, waren die ook bij de schutterij dan? Dat ze die Volgens mij wel. schutterijpetjes op hebben? Ja. Maar dat weet ik niet helemaal zeker. Nou, Sef had wel een voorliefde voor geweren en dat zie je ook wel. Maar dat zat los van de schutterij. Wat ik begrepen heb, is dat gewoon zijn eigen voorliefde geweest. Geweldig. Dus, ja. Heeft het op de een of andere manier een beschermde status? Ja, het is een gemeentelijk monument. Kijk. De buitenkant. Dus, maar ja, zo'n pand als dit wil je ook aan de buitenkant niet veranderen. Dus, ja. En die gans, heeft de gans nog een verhaal? Want we werden net ook, Frank en ik, schrokken ons het apenzuur van die gans die daar aan het hek zit. Ja, de gans is gewoon leuk. Gans die hebben we gekregen ooit van iemand en toen dachten we, ja, de gans moet voor het raam staan. Dan kan hij een waakgans. Maar die waakgans die daar zit, is die ook van jullie? Nee, dit is van de buurman. Oh, die is van de buurman? Ja. Ah. Nee, we hebben wel ander vee, maar geen ganzen. Dus, huisje, boompje, beestje. Huisje, dit hoort er wel bij? Nee. Ook niet? Nee, het perceel is recht naar achteren toe. Maar jullie hebben wel een tuin? Ja. Het staat op 1700 vierkante meter grond, dus er zit wel een tuin bij. Ja. En waar is Jos nu? Werken. Is het wel eens moeilijk om... kijk, zo'n pand, daar zit natuurlijk het werk aan. Niet eens lastig om dan gewoon eens in een stoel te gaan zitten of zo? Heb je niet soms het gevoel van, ik moet iets doen, Je bent hier nooit klaar. Nee. Dus je moet de tijd ervan afpakken. We pakken ook de tijd er wel vanaf voor vrienden en familie. En, met de carnaval hebben we een paar jaar ontheffing gekregen. Hebben het ook echt als café open. Ja, dat is ook een enorme klus. Dan moet alles leeggesjouwd worden. En, ja. Oh, wat leuk. Ja, het is ontzettend leuk. Dus het is zo ontzettend leuk. Jullie zijn echt helemaal thuis inmiddels in... Ja, ik zou hier ook nooit meer weg willen.
Het is echt, dit is thuis. Want is dat ook Obbicht waar dat café inmiddels alweer een paar jaar gesloten is? Als je het dorp inrijdt? Ja, aan die kant. Daar je hebt hier eerst waar nu het nieuwe pand staat, de Turp, daar stond vroeger een café, dat is afgebrand. En een stukje verderop, aan de Maas, heb je het oude Veerhoes. Ja. Dat is ook dicht. Een aantal jaren inmiddels, geloof ik. Hè? Ja, daar hebben we ook nog een keer een uitzending opgenomen. Ja. Dus er is eigenlijk formeel geen café meer in dit dorp. Ja. Behalve dat van jullie met de vastelovend. Ja. Ja. Ja, dat is echt heel leuk. Dat is echt superleuk. Dus als we, wat je net aan het begin zei, mochten we een keer en het is klaar, dan zouden we, en het is geen corona meer, dan kunnen we een keer... Van harte welkom. Jullie doen dat ook echt met behoud van die, hoe zou ik het zeggen, die kleine dingetjes die nog aan het café van vroeger doen denken. Ja, de echte toog staat er nog in. We hebben de originele barkast nog, maar die is nog niet gerestaureerd. Dus daar moeten we nog wel wat aan doen. Waar vroeger de glazen en zo in stonden dan? Ja. En die stond ook echt achter de toog? Ja. En we hebben heel veel dingetjes in de loop der tijd verzameld. En het is iedere keer weer anders wat er ophangt. Maar dat maakt het ook wel leuk. En dat jullie daar ontheffing voor kregen? Ja, omdat er niks meer is. Dus we hebben toen... de koestal is dichtgegaan, want die was er ook nog. En toen zat de carnavalsvereniging omhoog. En toen zijn de Reuben met ons naar de gemeente geweest. En toen hebben we gevraagd of we ontheffing konden krijgen. Dus echt puur voor de vastelavond. En voel je je dan ook een beetje Kastelijnse? Oh ja, ik vind het geweldig. Ik vind het echt geweldig. Je ziet iedereen. Het is zo ontzettend leuk. Ik vind het ook prachtig om erop uit te gaan en de optocht te kijken. Maar als je hier staat en iedereen komt bij je binnen, ja, het is superleuk. Het is echt geweldig.